Wat voor een restige boskuier de bosken in Gastelaan op zieke deze week kan het wel vergeten. Bestaat het oors uit? Nee, het sterft niet af, maar als je het laat gaan, dan merk je dus dat je eigenlijk alleen maar hele dunne boompjes krijgt. Niet vitale bomen. En op een gegeven moment, door ruimte te maken, krijgen bomen ook de ruimte om weer verder uit te groeien. Het liep het mal te gaan met de zaagmachines, maar er zit wel degelijk beleid achter. Nou, we hebben een aantal blessers rondlopen elke dag die goed kijken welke boom kan... Wat zijn dat? Blessers, ja, eigenlijk zijn het medewerkers die aan het blessen zijn, zo moet ik het eigenlijk zeggen. Die bepalen in het veld van hoe gezond is deze boom, hoe is de kroonontwikkeling. Kan deze boom uitgroeien over 20 jaar tot een volwassen mooie grote boom. En zo kijkt hij eigenlijk van welke bomen staan daaromheen en gaan die een belemmering vormen, gaan die erom weg. De bewoners van de huizen onder de randen van de bosk van Balken binnen ik blied. Het is hartstikke licht vergeleken met eerder. Nou is dit een verademing. En kunnen we weer in de zon gaan zitten. Want dat wie een gemis. Hoe mooi het is natuurlijk het bos. Ja, het is hartstikke mooi bos en het is heerlijk wonen hier. Maar ja, je wil af en toe ook in de zon zitten. En dan maar weer een parasol. Ja, en weer een parasol. En wees gerust, het hout komt goed terug. Want zat je weten, hout bleef altijd lipjen. Gaat naar de houthandel en die maakt weer allerlei mooie dingen van meubels, pakketvloeren, noem het maar op. Dus het hout komt eigenlijk weer in Nederland ten goede. Ja. Straks op een balksterbank zitten. Op een balksterbank, zo is het maar net. En ze weet het nog net, maar de rede giet aan stom. En de blauwe bleef lipjen. Ek de vrouw van de bosk is hut.